Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. In de Curaçaose gevangenis zal dit jaar het kerstfeest uitgebreid gevierd worden. Dat betekent onder meer optredens van de Aguinaldo-groep Los Originales. Ook de formatie Comper zal optreden, evenals andere groepen. De Extra heeft het vanochtend op de voorpagina, omdat het opmerkelijk is dat de gevangenis zo uitgebreid kerstfeest gaat vieren. Het is lang geleden dat zoiets is gebeurd. Het doel is nu om de gevangenen op een sociale manier met elkaar om te kunnen laten gaan in een kerstsfeer. Vertegenwoordigers van de vakbonden APRI en PWFC zijn vanochtend naar Venezuela gevlogen. Ze zullen daar overleggen met de top van PDVSA. Het gaat allemaal over het feit dat net bekend is geworden dat de overheid van Curaçao via de RDK overlegt met een nieuwe potentiële partner voor de raffinaderij. Het hele jaar 2019 is nog steeds PDVSA de huurder en de vakbonden willen weten wat er precies gaat gebeuren in 2019. Het Openbaar Ministerie heeft dit weekend een 35-jarige buitengewoon agent van politie laten arresteren. De man is werkzaam bij de raffinaderij en afgelopen vrijdag zou hij een vermeende attracopleger hebben beschoten en ook mishandeld met een wapen. Volgens het Openbaar Ministerie moet worden onderzocht wat er precies is gebeurd. De Refineria had eerder al laten weten dat elke buitengewoon agent van politie op het terrein van de Refineria een pistool heeft en ook mag gebruiken. Het Openbaar Ministerie wil de zaak nader onderzoeken. De Nederlandse krant Algemeen Dagblad had een groot artikel over het functioneren van Martine Vis. Zij was tot voor kort hoofd van de recherche samenwerkingsteam, maar haar gedrag zou ervoor hebben gezorgd dat er geen sprake was van goede samenwerking met de politiekorps in Curaçao en Aruba. Afgelopen oktober is Vis vertrokken na overleg met het Nederlandse ministerie van Veiligheid en Justitie. Volgens het Algemeen Dagblad heeft haar werkwijze voor veel wantrouwen tussen de politie en de RST gezorgd. Dit zou onder meer gevolgen hebben voor onderzoek onder meer naar de opdrachtgevers van de moord van Helmy Wiels. Gisteren vond de inaugurele vlucht plaats van Hato naar het vliegveld in Sao Paulo. Dat werd uitbundig gevierd. Curaçao is nu binnen handbereik voor Braziliaanse reizigers. Curaçaose Tourism Board is erg blij met de verbinding. Het is een 6 uur durende vlucht in het toestel van Corendon op de licentie van Divi Air. Het vertrekt voortaan elke zaterdag om 10:45 ochtends vanaf Hato en vliegt zondags om 9:55 lokale tijd in Sao Paulo terug. Tijdens de Miss Universe verkiezing heeft de Curaçaose Akisha Albert veel indruk gemaakt. In eerste instantie ging Albert door naar de 20 mooiste dames ter wereld. Daarna naar de 10 mooiste dames, maar in de laatste ronde bleef ze achter. Het is uiteindelijk geëindigd op nummer 8. Maar haar uitstraling en haar zelfverzekerheid, gecombineerd met de klassieke schoonheid, zorgde voor veel indruk. Ricardo Cruz, fractieleider voor de partij RED op Aruba, lijkt toch geen steun te krijgen van zijn coalitiegenoten voor de introductie van medicinale cannabis. Cruz is een groot voorvechter en organiseerde onlangs een conferentie over het onderwerp. Maar de andere partijen lijken op dit moment nog niet klaar te zijn voor de introductie van medicinale cannabis. Een motie van Ricardo Cruz kreeg dan ook niet voldoende steun. Bij het gebouw van de Griekse televisiezender Sky in Athene heeft zich een zware explosie voorgedaan. De aanslag was eerder in de nacht van zondag op maandag telefonisch aangekondigd bij 2 andere televisiestations. Er zijn geen gewonden gevallen. Sky is een van de grootste televisiestations in Griekenland. Alle 6 verdiepingen van het bijna volledig glazen kantoorgebouw raakten beschadigd. Volgens mediaberichten zou de ontploffing, die rond 2:30 ochtends lokale tijd plaatsvond, zijn veroorzaakt door ongeveer 5 kilo explosief materiaal. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.